Deze project is in samen coöperatie met alle scholen van Bonaire. Ze krijgen een rooster vanaf vorig jaar. Dus het is helemaal ingepland met de docenten. En voor elke klas van groep 1 tot en met groep 8 is er een bepaalde activiteit die gericht is op een bepaald thema. En bijvoorbeeld groep 1 die krijgt Lorapaad, groep 2 die gaat naar de Donkey Sanctuary, groep 3 komt hier bij de dierenasiel, groep 4 die gaat langs de kust. En andere groepen gaan we ook in de Knoek, gaan we verschillende planten herkennen, reptielen, insecten. Dus het is een hele reeks van activiteiten vanaf groep 1 tot en met groep 8. Waar we proberen dus de kinderen een natuurmilieu-educatie elk jaar een beetje op te krikken, een bepaald niveau op te brengen. Vandaag dat we hier zijn is het de thema huisdieren. En het idee is dat we ze bijbrengen hoe je huisdieren een beetje verzorgt. Ze hebben water nodig, eten. Gaat ze niet aan een korte lijn houden. Ze hebben schaduw nodig, ze hebben veel liefde nodig, aandacht. En ook gaan we praten over om honden niet te pesten, ja? Niet te slaan, niet te schoppen. Want dan worden ze ook op een gegeven moment ze gaan tekeer tegen kinderen en tegen mensen en dan kunnen ze bijten. Dus dat is een van de punten die wij de kleine kinderen bijbrengen. En we denken dat dit gewoon een zaadje is dat we in hun hersenen neerzetten. En zodat ze in de toekomst een goed mens met het dier kunnen worden en goed met dieren omgaan. Mensen die goed met dieren omgaan hebben een goede hart. Het is heel goed om gewoon een goed mens te zijn. Er zijn leuke honden, rare honden, brave honden, nare honden, honden net zo groot als ik en jij. Er zijn jonge honden, oude honden, fitte en verkoude honden. Maar de allerliefste hond is hij. De meeste kinderen reageren heel goed op, weet je. Vanzelf hebben kinderen gewoon, ze zijn sponsen, dus als je hun liefde geeft, dan gaan ze ook weer liefde stralen. Als je hun wat goed leert, dan gaan ze ook natuurlijk dat ook doen. En we denken dat is eigenlijk het hele gedachtegang achter onze programma's. We doen spelenderwijze, geven we natuur- en milieu-educatie aan jongere kinderen van basisschool, zodat het gewoon in hun hoofd blijven zitten en blijven hangen. Daar gaan we weer, dus doe je best.